Ik ben Janneke en ik sub het initiatief wat ik ondertussen ook met andere mensen uitdraag. Dat heet Sub Cleanup. Daarmee maken we het water schoon vanaf een subboard. Daarmee voorkom je gewoon dat afval afzinkt of richting zee drijft. Ik denk dat het belangrijk is dat we een enorm probleem hebben met z'n allen. Dit is wat ik nu kan doen. En daar proberen we mensen in mee te krijgen. Mijn naam is Marinda en ik ben heel blij met mijn tuin, omdat die rainproof is. En om deze tuin nog meer rainproof te maken, ga ik een waterton plaatsen, zodat ik in de zomer niet mijn planten met kraanwater hoef water te geven. Hoe je je tuin rainproof kan maken, zorg voor meer planten, dat je de verharding in je tuin waterdoorlatend maakt en zorg dat je planten neerzet die tegen droogte kunnen. Mijn leven staat niet in het teken van verduurzaming, maar een kleine stap in die richting is zo gedaan. Ik heet Peter Siegel, ik woon in Amsterdam. In mijn strijd tegen de plastic soep geef ik lessen over plastic soep en hoe het ontstaat. En daarnaast ruim ik heel vaak zelf op. Ik geef les omdat ik een gemis zie in de maatschappij, in de samenleving. Daar wordt eigenlijk geen les over gegeven, of nauwelijks. En ik wil daaraan bijdragen. Mijn naam is Camille Madi. Ik ben jeugdbestuurder van waterschappen Amstelgooi en Vecht. Waarom ik vooral jeugdbestuurder ben geworden is omdat je je dan ook bezighoudt met duurzaamheid omtrent water en klimaat. En dat vind ik heel belangrijk. De gesprekken die ik voer zijn vooral met de jongeren. En die gesprekken gaan dan over duurzaamheid, water. Wat vind jij ervan dat mensen plastic weggooien? Wat zou jij beter kunnen doen? Ik neem eigenlijk wel iedereen mee die om mij heen zit. Het is wel leuk hoe hun ook veranderen. Het werkt als je zelf de eerste beweging maakt. En mensen die daar wat in zien, die volgen vervolgens. Mensen kunnen zien hoe makkelijk het eigenlijk is om mee te helpen aan de complexe problematiek die niemand zomaar in zijn eentje even kan oplossen. En als iedereen nou een klein steentje bijdraagt, een klein druppeltje bijdraagt, dan kunnen we samen veel meer betekenen. Schoon water, voldoende water en droge voeten, daar moeten we samen voor zorgen. Zo krijg je een blauwe golf op de deur.